Snert op 1 januari, ja, duiken in de zee bedoelde jij natuurlijk, met Nieuwjaarsduik. Ja, die hebben we net achter de rug, hè, dus volgend jaar staan we er weer. Ja, en de plaat van dit jaar hebben jullie daar ook weer gepresenteerd. Dat is toch wel Ons Omi? Ja, dat is onze Omi. Ja. We hebben hem ook bij de Nieuwjaarsduik gedaan en ja, gaat helemaal nergens over. Alle mensen zakken en springen, top. Nou, we waren uitgenodigd op een feestje van Mickey Krause. Die had een soort verjaardagsfeest en ja, wij zijn daar gewoon vrienden mee. En zijn oma was daar ook. En die begon op een gegeven moment allemaal te koken en gek te doen. En die kwam met een appeltaart en een eigen drankje. En toen zei je van, nou, misschien is het daar wel leuk om een liedje over te maken. En onderweg eigenlijk is dat liedje eigenlijk ontstaan. Omi, ja, omdat een oma in Duitsland Omi heet, hebben wij bij ons Omi van gemaakt. Ja, er zijn de tenten waar de oma, zeg maar, dat is dan de vroegere huisbaas, zeg maar. Die gaat dan ook voor de artiest een soepje klaarmaken of een kroketje of een bitterballetje. Ja, dat is toch steeds... Vaak als zo'n Klaas optreden heeft, een andere artiest, zal ik je namen noemen, hebben altijd opgevreten. Dus ja, wij hebben eigenlijk nooit niks. Ja, goeie oom moet gewoon zorgzaam zijn en leuk en aardig. En, bij oma mag alles, hè. Bij oma mag gewoon alles. En als je dan weer naar huis gaat, ja, dan moet je eigenlijk weer aan de regels houden. Maar ja, het is natuurlijk hartstikke leuk om oma of opa te zijn. Want dan ja, die heb je even die zorgen en daarna kun je ze weer afgeven aan je kinderen natuurlijk. Wat kan je nog herinneren van je eigen oma? Ja, die was alleen maar leuk. Leuk en zingen en muziek, daar volgens mij alles van meegekregen. Die maakte vroeger al muziek. Kei leuk.